Goedemorgen, maar het is vandaag maandag en dat betekent dat ik deel 2 ga beginnen van de Mexico vlogs. Het is nu 7:30 ochtends en wij gaan nu naar een ander deel van Mexico. En we moeten nu 8 uur in de bus. Dat is best wel heel erg lang. Maar ik heb heel veel dingen gedownload op Netflix. Dus ik denk wel dat ik me kan gaan vermaken. Ja, meer heb ik eigenlijk niet te vertellen. Ik ga gewoon weer wat dingetjes filmen deze week. Wat we gaan doen, et cetera. En ik hoop dat jullie het leuk vinden. Goedemorgen, het is vandaag dinsdag en wij zijn gisteravond aangekomen in San Cristobal. En het is hier ongeveer 20 graden kouder dan waar we eerst waren. Het is op dit moment 11 graden, wat echt een verschil is. Vandaag gaan we naar dorpjes en ik heb me even omgekleed. Tasje van de Sting, shirtje is van Naked en mijn broek is van ASOS. En die was ook aan het opkleden hierachter. Verder weet ik nog niet echt wat we gaan doen vandaag, maar ik neem jullie gewoon gezellig mee. Vandaag woensdag volgens mij. Kijken, ja, woensdag. Het is 11:50 en wij hebben best wel lang uitgeslapen. Vandaag hebben we een vrije dag, dus we weten nog niet echt wat we gaan doen. Volgens mij gaan we naar een museum. Maar ik neem jullie dus weer gezellig mee en dan zie ik wel wat we gaan doen, want ik weet het dus zelf ook nog niet. Het is vandaag donderdag en het is nu 7:15. Wij gaan vandaag naar een ander stadje, namelijk Villa Hermosa. En ondertussen gaan we ook nog een boottocht doen. Dat is heel erg leuk. Ja, meer heb ik eigenlijk niet te vertellen. Ik neem jullie gewoon weer gezellig mee. Het is vandaag zaterdag en wij hebben vandaag een vrije ochtend. En het is nu eindelijk een beetje zonnig. Dus ik ga even aan mijn tent werken. Vanmiddag gaan we naar een ander hotel. We zijn hier echt nog maar net. Het is best wel een mooi hotel. Ik had het volgens mij nog niet laten zien, maar dit is onze kamer. Maar we zitten wel met een zwembad. En naast dat zwembad ligt een meer. En daar zwemmen gewoon krokodillen in. Maar ja, dat is dus een beetje de planning voor vandaag. Een beetje aan het zwembad liggen. En naar een ander hotel. Tijdens de reis waren een aantal mensen jarig, onder andere ook Noah. En we hadden voor hem een lekkere Oreo taart gekocht en als verrassing aan hem gegeven. En hij vond het helemaal leuk en hij was ook nog eens heel erg lekker. Goedemiddag allemaal, het is vandaag zondag en dat betekent dat dit de laatste vlog is voor week 2 in Mexico. Vandaag hebben we echt een hele leuke dag gehad, want we zijn naar een cenote geweest. En we hebben daar ook getokkeld, wat echt ontzettend vet was. Het was echt hoger dan ik dacht. Ik heb wel een paar dingetjes proberen te filmen, maar ik durf mijn mobiel niet mee te nemen op het moment zelf. Want het was echt ontzettend hoog.
toen zijn we verder gereden naar het volgende hotel. Want in het vorige hotel zaten we 1 nacht. En in dit hotel nu ook. Dus niet echt heel erg nuttig om te laten zien, denk ik. Ik ga nu dus ook dit deel afsluiten van de vlog. Want er komt nog een week aan. En die zien jullie dan ook binnenkort. Ik hoop dat jullie het tot nu toe leuk vinden. Zo ja, doe dan even een duimpje omhoog. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei!